Bastiaan, ik zie lekkere sriracha staan. Ja, heerlijk hè. Een van mijn grote favorieten. Dat is heerlijk. Geeft een mooi pitje aan diverse gerechten. Of tabasco vind je ook geweldig, hè? Tabasco, erg lekker, zeker. Maar vandaag gaan we daar een beetje een pittige mayonaise mee maken. Met chili, sriracha. Maar, mijn grote vrienden, we gaan eerst even richting de grill. Want we gaan wat kool stoven. Er komt ook wat gestoofde kool bij. Erg lekker. En dat doen we daar. Dus we moeten even met veel plezier richting de grill. Loopt u even mee. Partygrill. De party, het is. We hebben hier de pan. Ik heb de pandrager erop gezet. Vuurdon is aan. Ja. Een wit biertje heb ik. Slokje erin. Zo. Hoppakee. En een beetje azijn. Scheutje. Zo. En dan laten we dit even stoven. Ik heb de deksel nog daar laten liggen, maar die doen we even op. En dan stoven totdat het een beetje zacht geworden is. Nou, de pan staat erop. Die gaat lekker koken met natuurlijk de kool. Dan leg ik hier even die chili tegenaan. En die kan dan even mee bakken, zodat hij mooi zacht wordt. En dan kun je die straks in die mayonaise. Nou, Bastiaan, we zijn lekker bezig ondertussen, hè? Dit is de rode peper die we hebben laten stoven. Ja. Dat hebben we in een plastic zakje gedaan. Kunnen we straks makkelijk een schilletje afhalen. Halve theelepel sriracha. Mocht je het lekker vinden, kan je natuurlijk altijd meer sriracha erin doen. Zo. Even het huidje eraf. Hoppakee. Dat is lekker zonder huid. Ja, vaak wel hè. Vaak wel. Maar ja, het is een beetje voorkeur is. Ja, precies. Nee, maar dit is dat huidje is wat taai. En dan, maar ook als je hem poft, wordt de chili wat zoeter. Oh, is dat zo? Ja. Minder scherp. Dus het heeft zo zijn voordelen. Nou, en dan kan je nog een keuze gaan maken. Ja, het leven zit vol met keuzes. En dat tijdens je vakantie. Kan dat nou? Maar ik kan zeggen van ik snij hem nu hè, gelijk helemaal aan kleine stukjes. Dus de zaadjes erin. Of je zegt ik wil hem niet al te pittig hebben. Doe ze maar erin. Ja precies, want ik weet natuurlijk dat jij dat lekker vindt. Oh, kijk. Kijk En eens. dan komen die rakkers. Ja, die rakkers. Ja. Ja. Maar ja, goed. Als je die wil, hè, snij hem even, dan snij hem door het midden, in de lengte. En dan kan je het er zo uit schrapen. Ja. Nou, dit hakken we even fijn. En dan kan het door de chili mayonaise. Maar wij vinden het lekker, dus hoppakee. Daarin. Het doet allemaal lekker op je gemak, hè. Heeft geen haast. Ja joh, neem de tijd. Ja, ga lekker zitten op je stoel. Pak die partygrill erbij. En doe het op zijn andere rust. Creëer gewoon je Geen eigen haast. party. Precies. Rustig. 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 Ja. Ja. Doe ze maar. Het is vakantie. Dus, die hebben we dan klaar. Want die hebben we nodig voor een paar dingen. Oh, uitje gaan we ook straks lekker geven. Zin in. Volgende stap. Maar ik hoor dat je altijd een beetje gestrest bent als je op vakantie bent. Dan komt alles Ik, hè? eruit. Alle stress komt Ja, daar eruit. komt alles uit. Ja, dat ben je Ja, gewoon, nee. Ik ben ja? niet te genieten. Nee, hè? Nee, nee. Jij gaat ook ver weg altijd, hè? Ja. Absoluut, absoluut. Ja, ergens In the middle of nowhere. in the middle of nowhere. Precies. Onvindbaar. Ja, Daar naartoe. Ja. We gaan deze even opensnijden. Kareltje hebben we hier nog even. We gaan eerst even verder met de bierkool. Daarbij een mooie dun geraspte wortel. Er doorheen. En natuurlijk onze grote vriend. Even een eetlepeltje er doorheen husselen. Dan hebben we die maar weer klaar. Ja. Even door het midden snijden. Even door het midden snijden, hè. Is het Ja. even? Nee, ja, het gaat wel snel. Ja, jij Ja. doet het wat langer dan ik, maar meestal gaat Precies, het wel ja. snel. Precies. Ja, ik had jouw tekst te pakken, of niet? En dan sla je in één keer met je mes in. Ja, Pas nog niet in je een hand klein snijden. twist. Ja, het is wel gevaarlijk. Ja, maar je als je kan ook dan- even een lepeltje eronder doen. Ja, maar als je echt in één keer zo hak doet, dan is Ja, het gaat wel eens mis. Ja, dan moet Althans, dat laat straks weer ergens op het journaal of iets voorbij komen. Ja, maar oppassen. Wees voorzichtig mee. Nou, zorg dat je een mooie rijp hebt. Huppeflippie eruit. Vind je het lekker, een beetje avocado? Ik ben gek op avocado. Ja, hè? Ja, ik ben dat echt, ik vind het heerlijk. Ik vind Ook lekker met een beetje ja, iets pittigs. Honing. Oh, pittig honing dan. Ja, die pittige honing. Ja, die is ook lekker inderdaad. Ja. Ja. Ik vind het ook lekker op een bagel. Met een zacht eitje, Ja. pakjes avocado. Ja, Oh, lekker. Lekker Een beetje zalm erbij. ja, pijnmelpitjes. Oei, verrotte lekker. Ja, is Ja, wel lekker. ja, het is gewoon heerlijk. Een klein beetje zo. Kijk eens even. Huppakee, er doorheen. Dan Gaat er nog meer in? petit peu de zout. Oh ja.
fruitzout. Je hoort het al. We gaan de goede kant op. Kijk eens. Nou, even tot beide kanten een mooi grillstreepje hebben. En dat geluid, hè, word je toch blij van. Bastiaan, het ziet er lekker uit, zeg. Mooi, hè? Vind ik ook. Dus we Mooi gaan gevild. snijden. Ja, tijd om te snijden. Oh, kijk. Met de avocadomes zo. Is dit wel de avocado? Oh, dit is wel de avocado. Ja, dit is Ik denk de wel. avocado. Nee, ja, had ik nog niet kunnen missen, want het is groen. Nee, ik word zo weggehaald. Dat is inderdaad. Ja, dat zal een beetje dom zijn, maar goed. Ja, maar hey, Ja. kun je ook niet kwalijk nemen, hè? Nee, Kan je allemaal mee zitten in het leven. nee, dat is waar. Zo, lekker jongens. Ja, dat ziet er lekker uit, hè. Toch? Water loopt wel een beetje in je mond, hè? Ja, heerlijk. En lekker wat rucola er nog Ja. erop. Ik hoorde dat iemand zeggen. Wie was Precies. dat eigenlijk? Was dat onze productieassistent? Ja, precies. Je had ook een idee. Nou ja, dat doen we het maar, hè. Ja, rucola is wat lekker. Ik vind dat geeft even dat nootje erin. Ja, Echt wel nodig. ja. Zo, dan. Petit peu de pieper. En wat is petit peu de petit pas? Dat is peper, maar een Ah. klein beetje. Ja. Zo, dan hebben we hier die Koolsalade. juist. Zo. Oh. Nu gaat het vlees erop, hè? Ja. Kom. En nog een paar druppels saus. Op een welgemikte plek. Nou, daar hebben we hem. Voilà. De entrecote sandwich is superieur. Ik denk als je dit zo voorgeschoten krijgt, nou, ben je toch een blij mens. Lunchje, licht avondmaaltijdje. Je kan ze op alle manieren inzetten. Ontbijt, nou dan vind ik je stoere gast. Maar wil je weten meer over de Partgrill 400 die we hebben gebruikt? Een mooie compacte rakker die in een heel klein tasje terug te vouwen is, zodat je hem makkelijk kan meenemen. Ja, dan moet je even kijken op campingplaats.nl. En ja, voor de rest geniet van deze heerlijke sandwich. Ik ga lekker een stukje proeven. Ga je een lekker stukje proeven? Ja, zal ik eentje voor je af... Ja, dat is goed. Zal ik eentje voor je afsnijden? Ja, graag. Ja.